Arme Mathilde, ze is helemaal overstuur. Haar echtgenoot William, kijk, dat is hem daar, gaat uitvaren met zijn boot. Ze maakt zich grote zorgen. Ze heeft schrik dat ze hem nooit zal terugzien, want hij begint aan een gevaarlijke onderneming. Oei, excuseer, ik heb mezelf nog niet voorgesteld. Ik ben Mabel en dat is mijn echtgenoot, Hugh. Hugh de Vlaming, zo wordt hij genoemd. Dat maakt van mij dan Mabel, de Vlaamse zeker? Haha. Nu, Mathilde heeft meer dan één reden om ongerust te zijn. Zij is heel rijk. Zij is immers een prinses. Maar ze betaalde ook de boot, de Mora van William. Dus als er iets misloopt... William, die nu hertog van Normandië is van plan om naar Engeland te varen en het land in te nemen. Geen gebrek aan ambitie dus, onze William. Maar wie zijn al zijn kompanen? The invasion force that went to England under William's command in 1066 comprised a combination of different peoples. There were Normans, obviously, Norman aristocracy, who were hoping to make great wealth out of this. But there were others from northern France, from Boulogne, from Maine, and also from Brittany and Flanders as well. And these forces were going, I think, partly, according to the early Norman historian William of Poitiers, because they believed in the justness of William's cause, that he really should be the next king of England, but also because they hoped to be rewarded. And this could imply that, in a sense, these people were mercenaries, or some of them, that they were expecting payment for their contribution. And at the very least, they expected to get lands and other rewards if the conquest succeeded. There must almost certainly have been a sizable Flemish contingent, because the Flemings were mercenaries in the early 12th, 13th centuries. We know, for example, even as late as 1210, King John had numerous Flemish mercenaries in his army when he went to Ireland. So they were a very warlike, hardy race, and there must have been a very significant Flemish contingent at Senlac Hill, which won the Battle of Hastings on the 14th of October 1066. Oorlogszuchtig, mijn Hugh. Nee hoor, zijn voorouders misschien wel. Voor deze strijd was William bekend onder de naam William de Bastaard. Niet erg flatterend natuurlijk. Maar de overwinning maakte dat hij van William de Bastaard William de Veroveraar werd. Even de puntjes op de i gezet dus. Terwijl William de plak zwaaide in Engeland, bleef die arme Mathilde thuis achter. Typisch mannelijk zeker, maar Mathilde was een sterke vrouw. Well, Matilda is a fascinating character in history. She was the daughter of Baldwin V, who was the Count of Flanders. I think the marriage between Matilda and William actually had a lot of benefits for both sides. But we know, for example, that Matilda would have brought a significant amount of money into the Norman coffers. And of course, we know that she paid for the construction of his principal flagship, the Mona. And it was a marriage in which I think there was a genuine amount of love between both parties. For example, William took the crown of England in 1066. He gave her a coronation as befitting Queen of England on the 11th of May 1068, when he was abroad, because of course he now had England and all his continental possessions. Then of course he trusted her. She was his regent, and we know from various charters and documents that he trusted her implicitly. So there was a great deal of... It was a very successful marriage. It produced a large number of children, and I think it was a very advantageous match for both. Och, dat is goed zeg. Toen werd de vet bestuurd door een zekere Rhys ap Tudor. William had een overeenkomst met hem gesloten. Het waren harde tijden voor de gewone mensen. Ze werkten van zonsopgang tot zonsondergang op de velden, moesten de schapen hoeden en zoveel ander werk, allemaal tot eer en glorie van de adel. Daarbij moesten ze ook nog de aanvallen van de vikingen afweren. Met de dood van Rhys door de Noormannen veranderde alles. De Noormannen effenden het pad voor de voorouders van Hugh, maar de gewone bevolking kende een vreselijke tijd. Well, the Norman invasion of
Pembrokeshire was a major cataclysm for people there, and there was a contemporary poem actually by one of the clergy at St. David's complaining about the oppression and the undoing of the native aristocracy and the cruelty of the Normans, and clearly there was a lot of violence and destruction and the taking over of lands. And then the Flemings come, and they clearly do drive out the Welsh from one part, Tros, and take over. So you might see that almost as ethnic cleansing, but not, I think, necessarily killing the Welsh, but at least driving them from their lands and displacing them. So you have to think of a situation where you have major foreign invasion, conquest, displacement of people at this time, and a very big change in the social and political context of the inhabitants of Pembrokeshire. Hoera, hoera, want de Noormannen en de Vlamingen kwamen aan. We vragen ons af waarom de Vlamingen, een gewoon volk eigenlijk, de geborgenheid van hun woongebied in Vlaanderen verlieten om te komen wonen in het onbekende Pembrokeshire. Zelfs belangrijke mensen die de geschiedenis bestuderen, zijn het ook niet altijd met elkaar eens over het waarom van deze volksverhuizing. The great Anglo-Norman historian William of Malmesbury, writing in his History of the Kings of England in 1125, has an interesting account of Henry I sending Flemings to Pembrokeshire. The Welsh were in constant revolt, and King Henry maintained pressure on them by frequent expeditions until they surrendered. Also, in reliance on an admirable plan for reducing their ebullience, he removed into Wales all the Flemings who were living in England. Many Flemings who had trooped over in his father's time, relying on their kinship with his mother, were lying low in England in such numbers as actually to seem a burden on the realm itself. And so he collected them all together as though into some great midden in the Welsh province of Ross, with all their goods and chattels, thereby simultaneously purging his kingdom and putting a brake on his headstrong and barbarous enemies. And therefore, this is really quite important evidence for why Henry sent Flemings there, and what they got out of it isn't explained so much by William, whose account is fairly brief. The Chronicle of the Princes, I Bruti Tywysogion, is one of the most important documents in Welsh history, and that tells us of the arrival of the Flemings as a result of a catastrophic flood of the Low Countries in the early 12th century. Now, it could be that that's referring to a different wave of Flemish migration to that which William of Malmesbury talks about. So it could be that they're both talking about different waves of Flemish migration. Flwyddyn yn ddiweddarach, anfonodd y brenin Harry I ddyfed, bobl o wreiddyn ac erferion rhyfedd, nad oedd dim ynghylch lle roeddent wedi ei cyddio ar yr ynys am flynyddoedd helaeth cyn hynny yn wybyddus. Meddian nasant gatref cyfan o'r enw Rhos, ger llaw aber yr afon a enwyr yn cleddau, gan yrru'r holl drigolion o'i tiroedd. Ac roedd y bobl hynny wedi dod o Flandris, tir a orwedd ger llaw môr Prydain, gan fod y môr wedi llifo dros ei tiroedd a goroes gyn ei ffyniau a theini tywod dros y ddeiar a'i droi oll yn anffrwythlon. Ac o'r diwedd, gan nad oedd lleddyn drigo ger yr arfordir o blegyd y môr, na chwaith yn y gefnfro oherwydd y niferoedd mawr o bobl a drygau yn eisoes, a chan nad oedd môr iddynt oll fyw yno a bod ynghyd. Deithant felly ac erfyn ar y brenin Harry am le I fyw a thrigon ddo. Ac y fe a gyrasant
i'r rhos. Ac yno y maint yn trigo gyda'r trigolion wedi colli ei tir. Wat ook de reden was van hun aanwezigheid, de Vlamingen bleven hier en bouwden een nieuw leven op. Zij bouwden kastelen, zoals Wissen en Haverfordwest. Zij spinden, weefden, zij hadden heel wat talenten en brachten die mee naar hun nieuwe omgeving. Zij dreven handel met hun thuisland en met andere volkeren. We don't know the numbers, but we know the names of the leaders like Leotard, Little King, Tankard, who founded Haverfordwest, Wiso Flandrensis, who founded Whiston and others. And we know Wiso came over slightly later on. So perhaps there must have still been some sort of communication between Southwest Wales and Flanders. In ieder geval schreef hij naar het thuisfront hoe goed het leven daar wel was. De Vlamingen en de Noormannen bouwden samen een reeks kastelen die de Lenskerlijm vormden. Ze wilden op die manier die vervelende Welshmen buiten houden. Dat verklaart waarom er zo weinig Welsh wordt gesproken ten zuiden van de lijn en het Welsh ten noorden van de lijn veel meer wordt gesproken. Haverford was founded by Tankard and his group of Flemish colonists in around about the early years of the 12th century, and Tankard was the leader of this first wave of Flemish migrants. They found a natural spot. The Half West Castle is 28 metres above the river level, so it's a beautiful rocky knoll, defensive, superb defensive site, and of course you've got a very wide river reaching this point. So it was a naturally defensive spot where Haverfordwest was eventually to grow up into the biggest town and also the biggest port in medieval Wales. In fact, before the Industrial Revolution. We weten het een en ander over Tankard en Wiso. Maar daar was ook nog die andere kerel, Godebert of Godebert de Vlaming. Hij is een heel belangrijk persoon voor ons. Wij vermoeden dat hij werd geboren in het kasteel van Pembroke in 1094. Of was het 1096? Ik zal het straks eens aan Hugh moeten vragen. Godbert is a fascinating individual, and unfortunately we know so little about him. We know that he was born in Pembroke in 1096. We don't even know the names of his parents. Possibly, we can conjecture that he was the son of a well-to-do Flemish mercenary captain. We don't know, an officer. Godbert the Fleming is known mainly through his sons, but there is one reference to him in the earliest surviving pipe roll, that is Royal Accounts of 1130 under King Henry I. So he's mentioned in Pembrokeshire then, so we know he was there by 1130, but he's just this obscure name in a way. However, he seems to have been quite an important person in as much as his sons were knights involved in the English or Anglo-Welsh invasion of Ireland in the 1160s. And according to a Norman-French poem on that invasion, traditionally known as the Song of Dermot and the Earl, Richard Fitz-Godebert, Godebert's son, is said to have been the first to have gone over from Pembrokeshire to help the Irish King Dermot MacMurrough, who'd come over in 1167 seeking help to recover his kingdom of Leinster. Mais Dermot, les gentireis, od segereis gent anglais, ne menade à Isel tour, selon le 10 de mon contour. Ne, mais un Ricard, comme l'on dire, un chevalet de Pembroke-Sire. Le fils Godobert Ricard, chevalet hier de Bompard, chevalet, archer et sergent, mais je ne sais dès que et quand. Car ne jouerons longuement en Irlande et le gens, car ens ne peut profite faire, al rei guéresse en la terre. Pour ce que peut errant de gens, que passe astivement.
He was the only one to go over immediately, and the main bulk of troops went over 2 years later, 1169. So he was quite important in that and keen to take an advantage of that. And we also hear of a brother called Robert, I think Fitzgodbert, in the poem a bit later on. But more than that, it's difficult to say on the tiny amount of contemporary evidence that survives. Dat verklaart ook waarom er tot op de dag van vandaag nog veel roodjes te vinden zijn in Ierland. Richard en Rodebert kregen land, gelegen rond Wexford en Leinster. Richard stichtte een hele dynastie. De zonen van Rodebert, wat afgunstig, financierden daarom een kapel op het eiland Begerin. Dit ter nagedachtenis van hun vader en grootvader. De komst van de Noormannen en wij de Vlamingen leidde ertoe dat mettertijd een kerk werd gebouwd, St. Jerome's in Langum. Wij brachten onze godsdienst mee, het katholicisme. Begrijp me niet verkeerd, in Wales waren er ook christenen, maar er was een andere vorm van het christendom. Er waren bisschoppen, maar de kerken, de Welsche kerken dan, die waren heel eenvoudig in vergelijking met wat ze nu zijn. The early church in Pembrokeshire was fairly decentralised, probably. There was a bishop at St. David from very early on, and we know that there were various local churches, some of which have early inscribed stones and sculpture and so on, which show that they were early, even though the buildings themselves are later. And they were organised probably under these bishops. There's a reference in the Welsh laws to bishop houses in Dyfed, which seem to have been centres that the bishops could go to. But it would be misleading, I think, to see this as a Celtic church completely separate from and independent of Rome. It was rather a more, if you like, conservative and old-fashioned church organisation by the 11th century, by the time of the Normans, compared to many other parts of Western Europe. But nevertheless, it was pretty orthodox and shared many of the features of the church elsewhere in Western Europe. Het probleem is dat we eigenlijk niet veel weten over deze vroegste kerken. Ze zijn immers verdwenen in de loop der tijden. As far as the church itself is concerned, in its physical aspects, of course, there are a large number of medieval churches in Pembrokeshire. Unfortunately, on the one hand, they've been massively restored by the Victorians. On the other hand, they do not go back as far as the 11th or the 12th century. And in fact, there are churches in Wales which are very, very few from that period. The picture I have of the pre-conquest church is that you have these 7 bishop houses, as they're called, in Dyfed. One for each of the cantrevi, which were the lordships and the major administrative units before the Normans came, and survived as the hundreds right on until the 19th century in some form or other. So to try and get back, if you like, to the skeleton of the church before that is extremely difficult. I spent 40 years trying to do it and still haven't got it right. Goeie God, en hij is een bisschop. De Noormannen, toen ze hier aankwamen, bouwden het hele systeem van parochiekerken verder uit. Maar ze deden dit niet altijd om religieuze redenen. One of the fascinating things about, I suppose, the aftermath of the conquest, which was fairly bloody, and especially with the revolt and the harrying of the north and all of that stuff later, was that you get a lot of Norman lords founding monasteries, taking over Welsh mother churches to give to English monasteries, or building parish churches on their own land, churches which then became parish churches under their control. Why? It was guilt. It was expiation of guilt because they had shed blood. They were trying to get themselves right with God by actually doing that. Evengoed als het een poging was om hun tijd in het vage vuur wat in te korten, was het bouwen van kerken voor de Noormannen een ideale manier om de bevolking onder controle te houden. Wat de La Roche-familie betreft, herinner je Adam, de kleinzoon van Hodebert, die betaalde om het Pilklooster te bouwen in de buurt van Milford Haven. Enige tijd later liet de familie een kerk bouwen, St. Jerome's, op de plaats van een vroegere Keltische kerk.
De familie was nog niet echt tevreden en betaalde voor de uitbreiding van de kerk. Er werd een noordelijke zijbeuk bijgebouwd in de 14e eeuw. Daarin kwam een zijkapel, die de privékapel van de familie werd. Zo konden zij uit het zicht van het gewone volk en met hun eigen priester bidden. Een beetje verwant als je het mij vraagt. De familie kon zelfs de diensten in het hoofdgebouw meevolgen door een kleine opening in de muur. Samen met het gewone volk de dienst volgen? Nee toch, dat konden ze echt niet doen. Onze voorouders bouwden niet alleen een kerk, maar ook huizen om met hun families comfortabel te wonen. En ze deden dat voortreffelijk. Een familietak van de La Roche-familie had het Rose Castle gebouwd. En er was ook Benton Castle, een jachthuis met zicht op de rivier. Daarna bouwden ze een mooi landhuis, net buiten Langum. Maar de wereld rondom hen was ondertussen aan het veranderen. By the end of the 13th and into the 14th century, the Pembrokeshire had changed. Clearly, it was much more settled, and especially after the Edwardian conquest of Wales, in a sense, finally made sure there would be no more danger from the Welsh. And through into the 14th and 15th century, that was generally true, apart from briefly in the early 15th century, the rising of Owain Glyndwr, which did create a lot of destruction across many parts of Wales, including into Pembrokeshire. But more generally, society had, if you like, become more stable and in a way more like society in England, I think in southern Pembrokeshire, with the villages and the manorial lords and so on. So that this was much less a militarised society, much less a frontier society than it had been when the Normans and Flemings had first come at the end of the 11th and the beginning of the 12th century. Dat klinkt allemaal heel mooi, maar je vertelt alleen over het chique volk, de opperklasse. Wat met het gewone volk, dat al het werk moest doen? How society was, how the lives of ordinary people is really difficult to fathom because we've got so few sources of information. What we can say with certainty was it was a feudal society, it was hierarchical, with the lords of the various manors of Pembrokeshire would have held sway. There would have been little kings in their own right. As far as livelihoods are concerned, the vast majority of people were working on the land, labour intensive, or of course with 186 miles of coastline, it would have been traders or fishermen, merchants and that sort of thing. Hoe typisch toch, wij maar werken en zij gedragen zich als kleine vorsten. Maar het leven werd beter. I think what we can probably say with confidence is by 1400, the 300 years had seen a great deal of economic growth. They'd seen a lot of urbanisation in Pembrokeshire. For example, the growth of towns like Haverfordwest, Pembroke, Tenby. They were now proper boroughs in their own right with walled towns, merchant classes. Population of Pembrokeshire, we don't know, but it was obviously a much bigger population because of economic growth. So that 300 years was one of growth and I think of increasing prosperity. Goed nieuws voor ons. Want Hugh is een wolhandelaar en zo kunnen we land kopen. Kijk maar hier in dit document. Kun je zien dat we land verhuren voor een kleine vergoeding. De ijzeren naald zal wel voor een jaar zijn. Ze hebben zelfs onze namen in het Latijn opgeschreven. Hugo en Mabela, wat gek toch? Maar Haverfordwest was een opwindende plaats om in te leven in die tijd. Historians are very hard-pressed to describe social structures in early societies, and in a time when there were no census records, no diaries, it's very difficult to actually get the social structure of a place like Pembrokeshire in the early modern period. All I can say is that most of the records that have survived are almost exclusively dealing with taxation, exchequer returns, property transactions, but we do get the names of people, and it's a remarkably rich
mix cosmopolitan names, Welsh names, English names, Norse, Flemish, and so it's a cosmopolitan community. How the dynamics worked was, one would imagine that the sort of Norman barons with their Flemish mercenaries, they would have obviously controlled the levers of power, but how it actually worked further down is very difficult to describe because of the paucity of records. Als je naar de markt ging, kon je heel wat verschillende talen horen. Toch lukte het ons best om samen te leven. We have good evidence for society in South Wales at the end of the 12th century from Gerald of Wales, who came from the area, and he makes clear that there are several groups. There are the Welsh, there are the people like himself who are of, if you like, Norman ancestry but have settled in Wales and intermarried to some extent with the Welsh, and there are the Flemings who stand out as a distinctive group, though they also married into Norman families at least, though not with the Welsh as far as we can see. And there's clearly interaction between these different groups, presumably with trade at the boroughs like Haverfordwest. It was necessary, even though that was run probably by the Flemings, for people of, if you like, Norman and Welsh descent to go and interact with them. Maar ik loop weer eens vooruit op de feiten. In het jaar 1315, denk ik, 100 jaar nadat Sint-Jeroemskerk was gebouwd, gebeurde iets heel leuks in het dorp. Sir David de la Roche, hij was echt de beste partij in Langum en een directe afstammeling van Hodebert de Vlaming. Die zou gaan trouwen met Lady Joanna. Zij was afkomstig van een andere tak van de La Roche-familie. Wij, de meisjes, waren helemaal opgewonden door de blijde gebeurtenis. De familie had het huwelijk reeds geregeld toen Joanna 12 jaar was. En de contracten over de bruidschat en de eigendommen waren reeds getekend. Sir David had een voorschot moeten geven. En als het huwelijk niet zou doorgaan, was hij dit natuurlijk kwijt. Zo hoort het toch. Om er stralend uit te zien op de dag van haar huwelijk, liet Joanna zich in een bad met kruiden en welriekende olie onderdompelen. Ze gebruikte make-up en haar haar werd gebleekt. Je had haar moeten zien op de dag van haar huwelijk. Prachtig! Ze droeg een zijden jurk met gouden borduurwerk en een bloemenkrans in haar haar. Ze was wondermooi. Sir David zag er ook heel knap uit. Joanna stond links van David, natuurlijk. Miss Eve was geboren uit de linkerrib van Adam. Grappig als je erover nadenkt. Ze hadden een heel lange huwelijksviering in de kerk. Maar nadien was er een groot feest met minnestrelen. De huwelijkstaart was gemaakt met de kleine taartjes die de gasten hadden meegebracht. Wij waren natuurlijk niet uitgenodigd. Het was enkel een feest voor de adel. Maar we mochten buiten blijven kijken naar het mooie koppel. Net voor middernacht brachten de gasten David en Joanna naar het bruidsbed. Ze kregen een drankje, bruidsbrood. Ik vraag me toch af wie dat brouwsel heeft verzonnen. We wilden allemaal een lang en gelukkig leven voor Joanna en David, het prachtige koppel. Maar, spijtig genoeg, was dit niet zo. Ze hadden slechts 1 baby, Robert, geboren in 1316. En Joanna stierf bij de geboorte van de baby. Robert stierf ook jong en zijn zoon John groeide op met zijn tante Isabel als voogd. Zij nam alle beslissingen over zijn opvoeding, alhoewel zijn moeder nog in leven was. Maar omdat John weinig tijd met zijn familie doorbracht, wilde zij toch niet dat hij hen zou vergeten. Ze lieten een mooie en heel kostbare beeltenis van Robert aanbrengen in St. Jerome's. Als het betalen van beeltenissen ook hielp om de tijd in het vagevuur te verkorten, zal dit hopelijk ook voor de La Roches gewerkt hebben. De jaren gingen voorbij. Sommige dingen veranderden, andere niet. Mensen bleven bijvoorbeeld na al die tijd hun eigen taal spreken.
We know that one of Gerald of Wales's brothers spoke Flemish to one of the prominent Flemish leaders of the time. So this was a world of different peoples who are interacting in different contexts. Hugh sprak nog vele jaren Vlaams. Dit kon ook niet anders. Hij voerde nog handel met wolhandelaars uit zijn geboorteland. Wij behielden ook onze oude gebruiken. Iedereen weet toch dat je de toekomst kan voorspellen door het koken van een schouderblad van het schaap? En een bezoeker bemerkte vele jaren later dat heel wat mensen nog altijd het Vlaams verstonden. Lucas de Heer, who came to Pembrokeshire in 1567-1577, he records that he was able to converse with a number of families in a form of Flemish. Now that is a absolutely remarkable survival. If that's the case, they came here in the 12th century, and that means that they were still able to retain the essence of their identity into the reign of Queen Elizabeth I. De La Roches hingen hun gang tot we aanbelanden bij John de La Roche. Hij was de zoon van Robert, de man die de mooie beeltenis kreeg in St. Jerome's. Het zou kunnen dat al deze familieleden wat verwarring teweeg brengen. Nu, John trouwde met Isabel de Birmingham en zij gingen wonen in de Midlands van Engeland. Zo verdwenen zij uit het beeld. Zijn zus Margaret, ook gekend onder de naam Margaret de Vlaamse, trouwde met een kerel genaamd Sir Roger de Clarendon. Maar die arme Margaret stierf reeds in 1382. Blijkbaar geen sterk ras in die tijden. Ze was nog zeer jong. Ze werd zelfs geen 21 jaar. Dat veroorzaakte grote problemen voor Sir Roger, die daardoor het land van de La Roches niet kon erven. Sir Roger de Clarendon is a really interesting individual. He was an illegitimate son of the Black Prince, who of course, and his father was King Edward III. And in fact the Black Prince had sired 3 illegitimate sons by the time he was 19, so such was the mores and behaviour of princes of the blood. They could get away with that sort of thing. But Sir Roger was interesting because he was married to Margaret de la Roche, and, you know, if it wasn't for the fact that she had predeceased him, he would have come into possession of the De La Roche land and obviously had that direct link himself with places like Langum. Arme Sir Roger, en het wordt alleen nog erger voor hem. Sir Roger de Clarendon, obviously being a half-brother of Richard II, would have been in danger when Bolingbroke became King Henry IV, and of course we find in 1402 Sir Roger being hanged could have been a trumped-up charge that he was spreading rumours that Richard II was still alive. Bolingbroke, Henry IV, knew that wasn't true because, of course, he'd had Richard II starved to death in Pontefract Castle. But, you know, they didn't really need sort of much due process of law, and so he had him hanged in 1402. Zo, dat was het. De familietak van de La Roche-familie stierf uit met de dood van de arme Margaret. Haar bezittingen gingen over op haar neven en nichten en andere familieleden. Na zoveel inspanningen, verhuizen vanuit Vlaanderen, een fortuin verwerven, een dynastie opgebouwd, alles eindigde met de dood van deze jonge vrouw. Er zijn natuurlijk ook nog de La Roches in Ierland. En ja, niet vergeten, de moeder van prinses Diana was van oorsprong een de La Roche. Er zijn er ook nog wat te vinden in plaatsen in Wiltshire, Cornwall, Somerset en Devon, zelfs op het eiland Wight. Daar huwden vrouwen en zwierven de familietakken verder uit. Als je bedenkt dat alles startte met 1 man, Godebert, wiens afstammelingen Fitz-Godeberts werden, om dan uiteindelijk de La Roche te worden en tot slot gewoon simpel Roche. Zij namen hun plaats in Wales in, samen met andere Vlaamse families van Noormannen en families van over heel Europa. En net zoals op de markt van Haverfordwest in de middeleeuwen leven wij ook, meestal toch, gelukkig samen.